dus twee scholen bezocht. Met name de school van vandaag vind ik bijzonder inspirerend. Ja, ik ben heel erg gefascineerd. Met name ja, door de opbouw van een dag. We beginnen in een base group, dan een workshop, dan een lecture. Met name ook het coachingsmoment. Dat is iets waar ik absoluut verder mee aan de gang wil. In mijn eigen leeromgeving, op mijn eigen school. Ja, impressed. Echt enorm onder de indruk van toch een hele andere manier van onderwijs, van lesgeven. En al luisterend anderhalve dag en kijken en observeren. Ik vind het zo ongelooflijk fijn om weer helemaal terug te komen bij de vraag, waarom ben ik nou ooit het onderwijs ingegaan? Ja, toch omdat je van kinderen houdt, dat je ze iets mee wil geven voor de rest van hun leven. En dan is het zo mooi om te zien dat ze bij die vraag hier blijven. Wat heeft deze leerling nodig, niet alleen aan kennis, maar ook aan personality, aan persoonlijke groei om verder te komen in het leven. En het maakt me echt, het maakt me stil. Ik word weer een beetje klein en een beetje, kom weer heel dicht bij mezelf. Nou, wat me vooral bijblijft is het laatste gesprek met een docent. Ja. Die heel erg dat gedreven is vanuit het zoeken naar hoe iedere leerling het morgen beter kan doen dan vandaag. Maar wel vanuit het principe, hij doet het vandaag ook al goed. En ja, dat is eigenlijk het meeste wat me opvalt en wat me ook wel raakt, moet ik je eerlijk zeggen. Ik denk, we zijn wel hier en daar het wat kwijtgeraakt in Nederland als het gaat om het kind en wat het kind nodig heeft om door te kunnen groeien. Erg onder de indruk van de coachende manier van lesgeven. En dat zit bij deze docenten ook echt in hen. Ik denk dat ons onderwijssysteem, dat we de grenzen merken van de mogelijkheden die we hebben. We plannen heel veel, we regelen heel veel. En ja, ik zie docenten in dat keurslijf worstelen, maar ook schoolorganisaties, maar ook kinderen. Dus ik ben gewoon op zoek naar alternatieven. Ik wil heel graag stukjes van dit onderwijsconcept toch meenemen naar Nederland en kijken hoe kunnen we dit verder uitwerken, hoe kunnen we wellicht een netwerk bouwen en gaan met elkaar overleggen hoe dat we toch stukjes in ons onderwijssysteem daarin op gaan nemen. Of zelfs misschien een apart onderwijspoot in onze organisatie. Om echt vanuit die leerling aan de slag te gaan. Thank you.